Nee, is toen gekomen. Maandagochtend, 10 voor 8. Die maandagochtend, 10 voor 8. Toen sta ik op, dus ik nog een betrankje en toen ga ik eten. Ik kan me zwaar eten. Toen zei Ritani, die kunnen nog niet komen. Toen bel ik persoonlijk die politie. Zei dat gaan nou bakjes neer. Die bakje kwam 11:15. Kwam die bakje met die 2 constabels bij ons en hij gaan nou terugkomen. Toen zei ik van nee, aan een politievriend van mij, wat kan ook was. Toen zei ik van nee. Kom eens beginnen zoeken in die veld. Misschien krijgen ze ik kan iets horen gekomen is in die veld. Zo toen ze in die veld gelopen, in die veld, als het hier begonnen, hier was niks maandag. Als het hier begonnen is gelopen zoek, was het niks gekregen. Als het hier gelopen daar bij die kolder. Ik heb verschillende inlichtingen beginnen krijgen. En zo die politie beginnen zeggen, kijk, dat is die volgende inlichting wat ik heb. Dinsdagochtend, toen die politie nooit terug op de zeeuw, moet de zaak van vermis gemaakt na 8, maandag aan. Maandag aan na 8, toen gaan die oma en die buurvrouw, dan gaan maken die zaak van vermiste. Zo, als die zaak nog maandag aan komt, net gemaakt van vermiste. Dinsdagochtend, 7:30, toen bel ik weer om het te horen. Toen vragen ze die zaak van die vermiste meisje. Toen zei ik, ja, ze hebben nog niet gekregen. Was dit Dat is dinsdagochtend. Die zaak is maandag aan na 8 gemaakt. Na 8 is die zaak gemaakt. Dat is die ding. Voor 11 heb ik hem gemaakt. Dat was voor 11. Ja, voor 11. Maandag aan is die zaak gemaakt van vermiste persoon. Nadat ik al maandagochtend gebeld heb en gezegd die meisje is vermist. Zullen die zaak eerst gemaakt na 11. Dinsdag aan. Maandag aan. Dinsdagochtend toen bel ik weer om te zeggen, hulle moet komen, ons krijg niet die meisje kind nie. Hulle gaan nou weer van mij uitsturen. Zo het hulle hier die politie laat weet. Die politie moet uitkomen naar mij toe niet. Jetro het gekomen naar Neo toe, zodat Neo kan een verslag tekenen. Toen roep ik voor Jetro draai je kennis en die meisje kan wat weg is. Had ik hem naar mij toe gestuurd. Nee, hulle niet naar mij. Toen zei ik voor Jetro, broer, dan moet je nou beginnen plan maken. Het was die 10 minuten, Jetro terug, bij samen met waren over zijn cel. Dus hij terug bij mij. Toen beginnen die dingen af vandaan. Toen zei ik van, ik zie jullie kans tot 5 uur toe. Als jullie niet 5 uur mij antwoorden, ga ik een hele gemeenschap krijgen. Dan gaan die gemeenschap samen met mij lopen, gaan ons die dingen doen en jullie willen het niet doen. Toen zat ik bij mij eens. Toen zei ik, 5 uur ga ik beginnen lopen. 5 uur te beginnen lopen, toen beginnen komen mensen. Toen zei ik, we samen mee lopen. Toen kwamen we samen met, zodat we gaan zoeken onze mensen kan. Als ze daar niet gekregen niet. Dan zag aan, ons het laat nacht uur gemaakt. Tot voor maandag aan de. Als het hier gedeerd zoek, maandag aan het ons uur gemaakt tot al 3 toe. Toen zei niks. Dinsdagochtend toen die oma opstaan. Toen leerde die kind een zwart serp op die gras. Toen vraag ik weer, kijk jullie niet die serp van, dus die niet die kloosterleidraad die wat ons heeft. Toen kwamen hulle kwam al die serp voor 3 bij die oma eerst, nadat ik al gezegd van die serp wat daar is. Verstaan? En die sporen wat gesneden is, waar die serp, het is gesneden door haar patiënten. En dat was maandagochtend daar bij dat is. Daar waren we nou evidence in aangekregen. Ik heb gezegd dat een mannetje toegesleept en hem weer gelost. Toen vraag ik, kan ze niet tenminste een zaak van ontvoering maken tenminste? Dan heb je die persoon wat die kind de laatste gezien is. Dat is wat ik al gevraagd. Hij was in de politie geweest. Toen zei hij, kan hem niet langer aan, want hij nog geen zaak geopend. Hij moet nog 4 uur ontslaan. Toen ontslaan hem, toen zei ik wel, als jullie dat weer morgen doen en ik krijg hem, dan ga ik jullie mij toeslepen. Ik heb dit gezegd. Zo, hij had die man gehaald bij die werk, hij had hem heel bij die werk gehad, hij had hem aanhouding gehouden. Zo, dus gisteren heel dag samen met die politie lopen zoeken. Gisterochtend, van gisterochtend 7 uur, want ik lopen zoeken naar de politie. Toen kreeg ze een graaf daar, zo, opgraaf wat gegroeid is. Vars grond. Halfpad. Toen lopen ze in die veld, toen kregen ze een beetje bloed. Want we waren samen met 3 vrouwen, ze was echt geweest. Toen kregen ze een beetje bloed waar dat leidt. Toen zei hij van mij is koedebloed. Donkeybloed of koedebloed. Toen zei ik, nee is recht, maar ik ga niet opzoeken. Want ze gelopen door de haat in de hoeddraad. Ja, ze waren 3 sporen. Daar waren 3 sporen, tot de hoeddraad is gelopen. Daar waren die tekkensporen ons geleid. Want ze niks gekregen daar zo niet. Maar die tekkensporen, wie is er teruggekomen? Ja, vanochtend toen ik opstaan. Toen zei ik voor Jetro en hij policeman had gekomen. Toen zei ik, jullie hoeven weer te komen. Jullie kan maar gaan en gaan, jullie laten weten als jullie van mij komen. Zo heb ik voor Jetro al gevraagd van maandag, kan ze naar die phone pingen? Die phone moet die signals in die liggen. Vanmorgen pingelen eerst die phone, toen zei hij mij, die signalwijs is hier rond. Toen kwam lopen rechter in daar. Toen gaan ze weer naar iemand toe, wat ik gevraagd, jong, wat weet je van die? Toen zei hij, nee, die KPD, die dekboom uitgekomen, maandag, zondagochtend. Zo hij vermoed die KPD moest die ding gaan doen, van die dekboom uitgekomen. En te krijgen later. Toen kreeg ik naar liggen wissel. En voor gisterochtend was 3. Als ik, als Fangu en Fangu Sama. Ik was daar. Ik was precies daar. Ik was precies daar. Als ik die hele stukje hier opgelopen, als ik zo gaan. Dan ligt het er. Zit het via mij 4. Toen kwam maar iemand met die lachje wat zo lach naar ons toe. Dan is maar net als ik een straatloper wat dingen lijkt. Toen zitten ze mij 4. Toen reis jongens het je dus ons van gaan niet toen weer terugkomt. Ze is nog op bezoek.
Het is vanmorgen toen zei ik, Jetro, je hoeft niet weer te komen. Ik ga met jou verder van die vandaan. Maar gelukkig toen ze alle buiten ons haar krijgen. En er is een vraag aan de